Welkom bij de podcast van Gravel & Coffee voor de mensen op YouTube. Wij zitten op dit ogenblik in Ziegem bij de Maagdentoren, als ik mij niet vergis, in 2 packrafts, want we gaan over bikerafting babbelen vandaag. Dus we gaan babbelen over bikerafting. Ik heb daarvoor Kim bij mij meegebracht, die mij dat juist voor de eerste keer kennis laten maken heeft. Veel te kort naar mijn goesting. Ja. Met bikerafting. Dus we hebben een kort toertje gefietst, grote stukken van het Gravel & Coffee parcours van een jaar of 2 geleden. Ik ga daar dat stukje dat officieel niet mag gefietst worden uithalen en bij de podcast de link zetten van die route, want het zijn heel mooie baantjes die we gefietst hebben. En dan aan de Demer in Diest, ter hoogte van de brandweer, hebben we een bootje opgeblazen. Wie op YouTube kijkt zal nu in de achtergrond zien hoe ik aan het sukkelen was met dat bootje. Ik dacht al, zou ik iets zeggen of niet? Ik zal het zelf zeggen, maar was ik aan het sukkelen of niet, Kim? Een beetje, ja. Een beetje. Er kwam niet zo heel veel lucht bij. Er kwam niet veel lucht bij. Nee, ik moet aan mijn techniek werken. Maar het was de eerste keer, dus Voilà. Het is volgende keer vergeven. beter. Dus we zijn dan vertrokken vandaar voor een kilometer of 5,5 op het water. Met deze temperaturen zalig. Oké, we zijn nog februari. Maar ja, 20 graden, een bootje, uw fiets voor u mooi zien liggen. Dat is puur genieten. Zelfs al weten dat die mooie gravelbaan daarboven naast 10 keer rapper gaat. Moet niet altijd rap gaan. Voilà. Dat. En dan nog met wind tegen. Maar Kim, bikerafting. Kun je een keer kort zeggen eerst hoe dat je er zelf bij gekomen bent om deze te doen? Van waar kom je als fietser? En ja, waarom zouden uw fiets op een boot smijten om op het water te gaan? Ja, sowieso. Ik heb altijd wedstrijden, marathon gereden, mountainbike en single speed. Maar nu, onder andere door corona en een knieprobleem, ook wat andere dingen beginnen doen. Want nu was er eindelijk wel eens tijd voor. Dus we zijn nog eens een kajak gaan huren in Dardenne. Ja, en toen was ik al gebeten. Dan wel iemand aan het zoeken geweest. Oké, er bestaan ook packrafts. En dan, er bestaat ook bikerafting. Dus de fiets op de packraft. Dus dat is al helemaal ideaal. En dan in Frankrijk hebben we zo met iemand meegegaan. En ja, vanaf dan was het beslist van oké, we moeten zelf bootjes kopen. Het is het beste van alles eigenlijk. Je zit in de natuur, zowel op de fiets, want ja, mountainbiken of gravel, ja, je ziet de natuur, je komt op stille wegjes, natuurgebied, alles. En dan eenmaal op het water zie je alles van de andere kant. Dat is gewoon ideaal. Dus ja, via vrienden op het water terechtgekomen met uw fiets. En ja, wat ik van uw Facebook en zo weet, ben jij voorstander van nogal single speed rijden? Ja, inderdaad. Valt dat goed te combineren met de armtraining van het raften? Eigenlijk wel. Single speed werk je met heel je lichaam. Onder andere ook armspieren. Het is niet gewoon trappen. Het is echt als je bergop rijdt, volle bak kracht zetten met je arm, met heel je lijf eigenlijk. Dus het komt eigenlijk ideaal uit. Dus via die vrienden waar dat je je mountainbike meegepakt hebt op deze bootjes, ja, ben je helemaal verkocht geraakt, zei je juist. Wat ik ook helemaal snap. Ik bedoel, ik heb nu 5 kilometer op dat water gezeten. En meteen dat we bijna hier waren, stelde ik ook voor om door te varen naar Gent. Waarbij dat ik mij wel de bedenking maakte dat waarschijnlijk zo ergens aan Ruppelmonde tijd was om uit een boot te stappen en terug op de fiets te gaan. Want de Schelde omhoog lijkt mij wat moeilijk. Ja, ik zou ook eerder voor de pittoreske riviertjes gaan en niet de kanalen en toestanden. Lijkt me vrij saai. Dat snap ik. Maar ja, dat is hetzelfde tussen... je kunt een gravelbaan nemen van 5 kilometer rechtdoor. Of eentje dat door het bos gaat gaan meanderen. Ja. Meanderen is altijd leuker. Hè? Voilà. Maar hoe lang ben je eigenlijk al bezig met packrafting?
Onze eigen packraft hebben we eigenlijk pas in november gekregen. Mhm. En vanaf dan hebben we wel elke week op het water gelegen. Zelfs bij temperaturen van -5. Ja, met de juiste kledij gaat dat allemaal. Was er nog water bij de temperaturen van -5? Ja, behalve... behalve vorige week. Toen was het eigenlijk... Ik had een beetje misrekend. Een meer dat bevriest. Dus wij zaten eigenlijk met onze pakrafts tussen het ijs. En dan hebben we iets vroeger uit het water gemoeten. Gelukkig heb je de fiets bij je. En kan je toch altijd de weg wel terugvinden met de fiets. Voordeel van paakrafting. Voilà, je hebt altijd een plan B bij. Is het op de fiets, omdat je niet meer de rivier over raakt? Of is het op het water, omdat het bevroren is? Of de waterval te diep is? Ja. Je hebt altijd een leuk alternatief. Ja, inderdaad. Wat zijn zo, als je zo'n avontuur wil beleven? Ik heb het juist zelf even mogen ervaren. Ik heb enorm gesukkeld, vooral met de lucht in deze ding krijgen. Wat zijn zo nog dingen waar je het best wat op let als je zoiets gaat gaan doen? We hebben zelf ook wel heel veel materiaal getest. In het begin hadden wij een trekkersrugzak, maar dan blijkt, met het fietsen, bergaf rijden, zit je met je helm er tegen. Dus dat gaat niet. Dan hebben we geprobeerd de packraft aan het stuur. Maar met een verende vork, zelfs als die geblokkeerd is, gaat die nog een beetje in. En dan kwam de packraft soms op de band. Dus daar zijn we echt aan het zoeken geweest. Dus ja, nu hebben we een juiste rugzak gevonden die er perfect voor gaat. Je kan de packraft er onderaan vastmaken. Ideaal, zit niet in de weg. En bewegingsruimte voor je hoofd, dat je toch veilig kan fietsen. Klopt. Het enige dat eens tegen mijn helm kwam was de GoPro die ik aan de pedal vastgemaakt had. En die jammer genoeg te ver buiten mijn bereik zat om hem te kunnen gebruiken. Maar Voilà. ik kon er niet aan met mijn handen. Volgende keer zal dat niet meer gebeuren. En Kim reed erop. Kon ze me net volgen, laat staan dat ik even zou stoppen om mijn camera aan te zetten en ze dan terug kunnen inhalen. Alhoewel, je wachtte flink als je weg werd. Ja, ik ben echt wel flink. Je zei een flink meisje. Ik hou rekening met de mensen met wie ik op pad ben. Ja, ik ben zelf bijzonder geïnteresseerd in deze, omdat op dit ogenblik voor mezelf de uitdaging aangegaan om Lumberjack deze zomer de 300 kilometer te doen. Ik sta ruim te zwaar. Goed, het is vrij vlak, dus dat gewicht zal niet het grootste probleem zijn. Maar mijn conditie is in jaren nog nooit zo slecht geweest als nu. Dan moet ik zeggen dat ik de laatste weken wel heel flink aan het trainen geweest ben. En om wat variatie in mijn training te steken, dacht ik zelf om naar zoiets te gaan. Daarom ook dat ik u gevraagd heb om deze te doen. Ik heb nog niet naar mijn gegevens gekeken van hoe hoog mijn hartslag... Ik heb er onderweg ook niet naar gekeken, hoe hoog mijn hartslag gaat en zo. Maar ik voel wel als je dat een paar kilometer lang doet, wat langer dan die 5 kilometer, maar als je naar 15 of 20 kilometer gaat, dat sowieso wel je bovenlichaam wat meer traint dan op de fiets. Ja. En je zit niet in een saaie fitness of op zo een of andere roeimachine in je garage of zo. Nee. Het landschap verandert. Zelfs op een saai kanaal lijkt mij dat nog minder saai dan... dan in een fitness te zitten. Dus vandaar mijn interesse voor deze bootjes. Ja, het is ook... je kan gewoon rustig ronddobberen en genieten, maar je kan er ook echt een training van maken. Mm-hmm. Al doe je sommige stukjes terug tegen de richting in, dan heb je super workout. Voilà. Wat ik mij ook nog afvraag, en luisteraars die het eens willen proberen, waarschijnlijk ook. Om te beginnen, ik gok om dat eens te proberen dat zo'n boot niet goedkoop is. Nee, dat is al wel een beetje het nadeel eraan. Het is niet goedkoop, maar het moet natuurlijk ook kwaliteit zijn. Hè. Als je een gewoon opblaasbaar rubberbootje gaat ronddobberen, Dan gaat je het fiets niet zinken. vooruit. En je fiets gaat zinken en het moet een beetje veilig zijn. Moet ook tegen een stootje kunnen. Het is natuurlijk geen kajak, hè. Dus het is geen harde plastic. Dus je kan niet ergens op de beton gaan zitten en verder schuiven totdat je in het water zit. Ja, je gaat nat worden. Je moet even in het water gaan staan en dan
met die Mhm. bootje erin. Zo'n bootje, als ik zelf gekeken heb, zitten vanaf rond de 500, 600 tot iets boven de 1000 euro, als ik me niet vergis. Maar je zit er natuurlijk niet met het bootje alleen. Je hebt, we hebben flink een zwemvest aangedaan en dat lijkt mij verstandig om dat te doen. Ik denk dat het ook wettelijk verplicht is, dat weet ik niet. Nee, het is zelfs niet wettelijk verplicht, maar ik vind het wel aangeraden. Je weet nooit, het water, ja, het blijft verraderlijk. Hè. Je kan onderstroming hebben, je kan vastzitten door de stroming in takken of zoiets en meegesleurd worden. Je hebt onderstroming, je hebt van alles. Oké, op de Demer ga je dat niet zo snel tegenkomen, maar wel als je in de Ardennen-rivieren of in het buitenland of zo. Dus ja, het safety issue mag eigenlijk ook niet onderschat worden. Je moet wel een beetje voorzichtig zijn, toch altijd. Als het kan, ook niet alleen het water op, maar ja. Op de Demer durf ik ook wel alleen gaan, hoor. Dus ja, we hebben dan al een zwemvest. Gaan we niet peddelen met ons handen, gok ik. Dus Nee. dat ding heb je ook nodig. Ja, 4-delige pedals. Ja, dan kan je ook weer, net als met fietsen, zo ver gaan als je wil. Hè. Je kan volledig carbon gaan, je kan aluminium nemen of een carbonschaft eigenlijk. En de bladen eigenlijk, een ander materiaal. Dus kan je ook weer zo ver in gaan als je wil. En vierdelig om... Gemakkelijk mee te nemen, ja. Dus ja, dat kost ook nog wat geld. Voor de rest nog iets nodig? Misschien... Ja, als je bij koudere temperaturen gaat peddelen natuurlijk, een pedaljack of een dry suit, altijd handig. Je moet je eigenlijk kleden op de watertemperatuur. Je weet nooit, je kan er altijd invallen en onderkoeling, dat komt echt heel snel. Dus je moet echt wel een beetje nadenken. Het stuk dat wij gevaren hebben, heb je de hele tijd een gravelbaan naast liggen. Ja. Maar ja, het is 2 meter, 3 meter naar beneden om aan het water te geraken. Nu toch, vorige week of 2 weken geleden was dat iets anders. Dus dat is nog altijd niet zomaar dat je daaruit geraakt als er iets fout gaat. Of, Nee, en zeker ook niet in de zomer, want het staat vol met netels en riet en je kan niet zomaar de kanten uit. Nee, dat klopt. En wat dat je dan misschien nog moet meepakken, ja, als je tubeless of je band plat loopt, dan steekt in een nieuwe binnenband en klaar. Ik gok dat jij wel naast eventueel wat EHBO, ook EHBO voor je kajak meepakt. Ja, dat klopt ook. Ik heb ook altijd plekkers bij. Thuis heb ik ook lijm om kleine scheurtjes of zoiets te repareren, dat wel. En duct tape, hè. Dat doet ook altijd al... noodreparaties kunnen daarmee ook al opgelost worden. Dus als je gaat gaan bikerafting, een meerdaagse doen, dan zijn je goed geladen. Want dan komt je tent er nog bij, dan komt je slaapzak, kleding. Want je hebt ook kleding nodig voor in de boot, voor naast de boot op je fiets. Al heb ik nu wel gewoon in mijn wielertruitje en wielerbroek gevaren. Krijg je dan nog op een fiets geladen als je voor zo'n week zoiets zou willen doen? Of wordt dat heel nep? Het is wel de bedoeling, ja, om het toch te doen. Licht gaat het niet zijn. Je kan ook, want die packrafts heb je nog in veel verschillende maten en gewichten, zal ik zeggen. Je kan ook super licht gaan. Dat moet je natuurlijk weten. Dan wegen die 2 kilo. Dus dan bespaar je nog ten opzichte van dit bootje 1 kilo. Deze hebben dan ook een removable spraydeck, dat je ook in de winter eigenlijk mee kan gaan pakraften. Of er komt al minder water binnen. Daar kan je ook altijd op besparen natuurlijk. Als je zo echt een lightweight bootje neemt. Het lijkt mij ook handig, ik zeg niet dat het noodzakelijk is, maar het lijkt mij wel vrij handig voor je fiets ook. Ja. Dat hij beter kan liggen op zoiets. Ja. En als je echt het avontuur gaat gaan opzoeken en een echte wilde bergrivier gaat gaan zoeken, dat je minder water schept. Alhoewel dat met een gewone raft ook wel lukt. En je kan je bootje ook als matras nemen, hè. Dat is ook waar. Voilà. Ik heb geen 10 minuten nodig om in slaap te vallen nu. Dat zonneke, comfortabel leuningske. Voilà, een tarp erbij en ben vertrokken. Absoluut. Ja, juist aan de poep wou het misschien wat fris, maar ça va. In de zomer zou dat geen bezwaar zijn. Dan, als we vertrekken, dan heb je naast het opblazen van de boot nog wel wat werk. Die fiets, het is niet dat je die daarop legt en dat die blijft liggen natuurlijk. Hoe pakt je zoiets aan best? Ja, dus deze bootjes hebben hier 4 oogjes eigenlijk. Hè? Dus daar kan je al wel serieus wat aan vastmaken. We hebben gewoon met 1 strap
kan je eigenlijk alles vastmaken. 1 lange strap. Kan nog eens apart eventueel je stuur vastmaken om het iets handiger te maken. En dan 1 strap erbij. Rugzak past er ook op. Je kan de 2 wielen uit de fiets nemen. Wij doen gewoon 1 wiel eruit. Blijft de andere kant ook beschermd nog een beetje. Moest het toch ergens tegen een kant vliegen. Wel, dat viel mij bijvoorbeeld op YouTube op dat er heel veel die achterderailleur laten zweven boven het water zonder wiel erin. Ja, En nee. dat was direct mijn bedenking. Oei, als je dan iets verkeerd raakt, dan heb je een groot probleem. Ja. En als ik u zag dat je dat wiel erin liet, dat leek mij een verstandige keuze, omdat uw derailleur beschermd is. En Voilà. als je ergens tegen een kant botst, is het uw band die er tegen botst en die duwt u terug de rivier op ook. Ja, als je ergens in takken vast komt te zitten, dan heb je sowieso een probleem. Ja, sowieso. Ja. Dus dan moet je maar zien te bevrijden op je gemakje. Hè. Ja. Maar het is een avontuur, geniet ervan. Voilà. We hebben het ook al op Ardennenrivieren gedaan. We hebben nog nooit een probleem gehad dat dat een beetje uitsteekt. Ik heb ook liever extra bescherming aan mijn fiets. Dus het gaat perfect zo. Maar ik had het gevoel dat dat evenwicht in ieder geval heel goed zat. Het bootje is ook stabieler eigenlijk, met meer gewicht van voorop. Dus die fiets erop is eigenlijk alleen maar een voordeel. Ja, ik heb deze bootje nu alleen gevaren met de fiets erop. Ja. En ik moet zeggen, het was heel wendbaar. Het liet zich heel goed sturen. Het was een plezier om te kajakken. Ja, het bootje, als er geen gewicht zou op zitten, ook geen rugzak of zo, ja, het gaat niet gewoon rechtdoor. Het zigzagt eigenlijk een beetje. En met gewicht daarop is hij veel stabieler. En mensen die zo eens een initiatie packraft willen doen, gelijk ik nu van u gehad hebben, die, als ik me niet vergis, kunnen die binnenkort bij u ook terecht? Ja. Na corona of deze zomer? Of, ja, dat klopt. Al het materiaal is besteld. Dus zeker vanaf april kunnen we daarmee starten. Dus dat is Veloraft Adventures. Dus we gaan sowieso initiaties organiseren, maar ook echt sportieve bikerafting trips eigenlijk. Dus, in groep gezellig samen dan meestal. Voilà. Dat hoort erbij. Hè? En doenbaar voor iemand die het nog nooit gedaan heeft. Ja, zeker. Ja. Voilà. Dus die link ga ik zeker bijzetten in de show notes of op YouTube, en wat eronder staat. Ja, ik vond het een heel fijne ervaring, het packraften. Die andere microben van u, dat single speed rijden, dat spreekt mij wel aan. Moet ik misschien ooit eens doen. Zeker. Ik hoop dat het deze jaar... Want jij ging vorig jaar normaal gezien het wereldkampioenschap single speed cross of mountainbike? Mountainbike. Dat ging in België inderdaad georganiseerd worden. En dat waren Vlamingen en Walen samen die het gingen organiseren. Ja, uiteindelijk corona. Dus was het uitgesteld naar mei dit jaar. Maar we zitten nog altijd in hetzelfde schuitje. Dus we moeten nog eens even bekijken wat het nu gaat worden. Ja, gelijk alles. Hè. Ik zet op dit ogenblik maandelijks een ritje beschikbaar. En het is ook afwachten tot wanneer we ooit terug samen kunnen op stap gaan. Ik hoop dat dat rap terug kan. Ja, gezellig nog een biertje na een ritje of zo. Ja, dat zou wel leuk zijn. Een biertje of een koffietje. Voilà. Een koffietje ervoor, een lekker ontbijtje. Ja, inderdaad. En dan met deze weer. Zalig toch? Oh, ik mis het enorm. Ja, maar vandaag heeft me... Dat doet deugd, hè? Vandaag heeft veel deugd gedaan. Dus daarvoor wil ik u heel hard danken. Alsjeblieft. En kom u nog wel eens tegen op het water. Ja, zeker. Ofwel als je voor de wereldkampioenen tattoo gaat, single speed, hè? Ja, de prijs van de wereldkampioen is een tatoeage, hè? Ah ja, ik heb nog een beetje plaats. Oké, voilà. Maar dan ga ik wel, zeker mountainbike, niet mijn discipline. En ik zal het toch zo rap mogelijk dan 20, 30 kilo moeten afhalen om mee te kunnen met die man. Ja, oké, maar je moet ook een beetje kunnen drinken. Er zijn bier-shortcuts. Dus ja, je kan meestal, hè, want iedere organisatie, er zijn geen regels. De regels van de organisator, hè, maar die ken je. Dus meestal is er een shortcut dat je een stuk van parcours mag afsnijden als je pint drinkt. Of op het WK in Slovenië, waar ik uiteindelijk gewonnen heb, dat was het schnaps.
Dus dat was redelijk heavy. Dus daar heb ik eigenlijk ook wel moeten op trainen, want dat kon ik dus in het begin niet. Op het schnaps drinken en blijven fietsen. Ja, vooral die combi is moeilijk. En zijn de parcours dan immens technisch ook, dat je echt je hoofd er moet bijhouden, of dat valt nog wel mee? Dat hangt ook van plaats tot plaats af, ja. We hebben toch al technische parcours gehad, hoor. Ja. Ja, er zitten wel technische dingen in. Ah, wel, als ik ooit een single speed heb en iets anders dan mijn pistefiets, dan... Want ja, met die pistefiets... Ik denk dat er net een 28 mm bandje of zo op gaat. Dus, ga je aan de drangpost blijven hangen? Aan de shortcut? Ik vrees het. Dus ja, het is een van de fietsen op het te grote lijstje van fietsen die ik wil kopen. En ik heb mezelf gezegd maximum 1 per jaar. Dus het zal niet voor deze jaar zijn, maar wie weet binnen een jaar of 2 heb ik al minstens een gravel single speed. Okay. En ja, voor zo'n event staat dan een keer rechtstuur op, zeker. Je mag ook met de kromstuur rijden. Het mag met het mag, ja. Want als je technisch aan kunt, mag het. Voilà. Dan, alleen al voor het statement zou ik het dan doen. Maar nee, want je hebt wel redelijk wat organisaties die daar heel categoriek in zijn. Dat is dus echt niet bij single speed. Gewoon 1 versnelling en voor de rest geen regels. Kom je met BMX'je, ook geen probleem. Loopfietsje, ook geen probleem. Loopfietsje is zonder trappers, dat mag. Ja, maar dat mag ook. Oké, cool. Dat is misschien nog een optie. Als je dat 2 uur volhoudt. Zo van die moderne off-road steps, zo. Ah ja, dat is dan misschien een beetje... Dat is al niet meer fiets genoeg. Nee. Ja, je kunt proberen, hè, maar ja. Je gaat minstens raar bekeken worden. Goed, maar kijk, ik wil je alvast bedanken voor deze leuke dag. Ja, jij ook. Ja, gelijk dat ik juist zei, ik hoop deze nog eens met u te mogen doen, want je hebt mij het slechte nieuws gebracht. Als ik mij zo'n boot bestel, dat ik een half jaar moet wachten. Dus dan is het winter tegen dat ik hem heb. Ja, je weet waar je de bootjes kan vinden. Wel, het zal rond augustus zijn. Dat is juist mijn verjaardag. Kunnen we nog wel eens iets plannen. Hè? Voilà. En dan is het zeker nog niet allemaal bevroren. En ja, in België, hoe vaak zijn onze waterwegen bevroren, dus dat valt gelukkig mee. Ja, daarom. Nee, het is een ontdekking voor mij, wat ik al een tijdje op mijn to-do-list stond. En ik ben heel blij dat ik dat vandaag een eerste keer mogen proeven heb. En gelijk u een eerste keer proeven. Ik vrees dat het niet lang gaat duren dat die boot in mijn living ligt. Ik ken het gevoel. Dank wel, Kim. Ja, heel veel bedankt ook. Dat was echt een toffe dag. En ja, voor de luisteraars, ja, nu kunnen zo de typische like en bla bla bla, subscribe, bla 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 doen. Doe wat je goestingen hebt. Je moet niet, geniet van de dag. Het is belangrijker dat je op je fiets stapt en geniet van het rijden. Tot een volgende keer. En ja, hopelijk kunnen we rap weer in groep samen op stap. Dag en bedankt.